Alumno nandem examen class e periodo aqui um período sumamente importante para você, pero também um período de hope stress. E missa é sei. Pessoas que não conhecem, a mim é Frau Haley, um coach para jovem, e para ajudar-me a entrevistar vários docentes, fazendo duas perguntas. Pergunta número 1. Que é consejo que não por do nabo para por preparar dentro período aqui mais melhor que possível. E pergunta número 2. Que é falta que o aluno não se cometer dentro exame para abo aluno não cometer. Bom dia, dia mais danke na juffrouw Renita pela oportunidade aqui para me explicar algo, of doen algum advies tocante a preparação para examen. E também, minha advies é tanto para alunos na VSBO como na de HAVO VWO. Para mim, de punto na ta soro para botin bo spullen ng eigenlijk, bo benodigdheden ng para bo trabo examen, wiskunde examen bom, of panata na orde. Para para mim, soro para botin dos pen blauw, soro para na ski bi bom também, controlasa que dia para mim que vou vai para examen, dos potlood, gum, punten slijper, heel importante, highlight stift, ja, black light stift, en dan is een papamento. De toegestane rekenmachine para este não contribuirá na PSBO Casio FX82ES e porta plus of Casio FX82MS. Grafische rekenmachine para erhavo video leerlingen porta Casio e porta Texas instrument também. Geodruk zorg para hintesi, ja, in okibra na modo ko polesa e grada ng ribaje. Também MIDI, dus je streepje aan daarmee is het duidelijk zichtbaar. Un lineal te meegenomen, een passer, importante. VSBO's dan een kompasroos of een windroos. Por si acaso, si bij een opgave voor het goede Anto woordenboek. Een woordenboek daarmee, geloof ik het combineren, voor exemplo Nederlands papiaments of papiamento Hollandees. Het is toegestaan, dus bij een woordenboek. E também o aqua botin algo de comer, algo de beber também durante o exame. Tem cuenta com o exame que dura 3 horas largo. Tu espera aqui, para que tenha feito um pão, se que não tem tui grande, of pode pôr na de tas, nem grande botas, na modo que o saco não está organizar na lugar, ja? Se é importante. Ando, waste of tijd, zorg para botar na tempo, ja? No kan na chega, por exemplo, 5 minutos para o meu exame, wat doen we mes eigenlijk stress. Apart die algemene advies neem, ik een paar advies staan met practico. Nota tour stof que borraia durante schooljaar de HAVO 4 of een HAVO 5 of een TKL 3, een TKL 4. Nota tour stof dat bin back de examen. Dus de bomba bosa tambe kiko bo verwacht de examen qua onderwerp na ko te borraia. Esse meu que vou bisabo na escola, tá bo docente me. Dus we was de pergunta de sei. Ten in cuenta que ongeveer 70% die bo examenstof, of bo leerstof eigenlijk, dat weer examenstof. Sorry ba preparar bomba ba examen, significa que ba oefen suficiente, ba bespreken examen dan, e também que ba kijken na minimaal 4 examen, wiskunde examen tot bomba bo tra. Tiene que timbisa nome, met de bomba hebben, we zeggen, die suficiente na 2 examen, dus je op 4 is altijd meegenomen. Oefenexamen aan bepohanya riba ATA.cw. Met bij share link op staan. Er zitten voornamelijk VSBO's dan. Si benoda é suficiente examen riba ATA, sempre vai para o acercado docente pedir para copia de mais examen. Tu school, tu VSBO school, tahaya paanya, dan tahaya un kandidaat examen, dus dan waarde examen na kita. Pero também para oefenen riba examenblad.nl onder exacte vakken. Er zitten tanto VSBO's dan, como HAVO scholen dan, bopohanya wiskunde examen oefen riba website die examenblad.nl. Ora wat de oefen examen, zorg dat op een rustige plek. Nu kan je op je afleiding, muziek is een. Para você dat examen 3 horas tranquilo. Ja, você acaba por concentrar bom. Se você telefone tem afleiding para bom, se você pagar, se pagamento também tem uma afleiding. Doe na bom maior, lagi tene, eu não vou caber para examen. Droom je bom, neem voldoende rust.
anto ku ontspanning. Dos cosas que importante. Sonho que vamos ter, rust, slaaprust eigenlijk. Anto ontspanning, zie je wat het in de muziek, of met de sport, of lo que sea, ontspando, sorry, met de ontspanning. Oké, dat is solamente riba examen zo. Maar lo que trata de examen is, tu examen tem um voorblad. Riba é voorblad, tem informação importante. Por meio como começa a examen, lezen, que tem para riba é voorblad. Ja? Claro, o examen dat dura. Die doen uitwerking bijlage naar e-examen E. Kandidaten perguntam dan tem de examen. Aantal punten dan, maximaal aantal punten voor behaald examen. Tendo em conta de lá cada examen vraag tem kandidaat die punto voor behaal para e-examen, para e-pergunta. Por exemplo, na half VWO, a laatste pergunta está consistir de 7 of 8 puntos. Se você cai atrás, não logra chegar na laatste vraag, dan significa que você 7 of 8 puntos para. Dus só de wat é bom para verdelar o tempo se você está trabalhando o exame. Se me noterar na tour exame, tanto VSBO como half VWO, tem formuleblad. Ja, ora behabre e voorblad, pati ba ding bata un formuleblad. Tiene cuenta que ribe formuleblad tem nota tour formule tabing riba jet. Tem algum formule básico que vamos estar fora cabe. Ja, dus sorba ba domina sei, dus no bei rely tiene cuenta que e formuleblad mi tiene, dus mita é tu formule, no, dus no te caso tem algum formule que bonota haya pone riba e formuleblad. E aantal punten dan per vraagnummer. Importante die komt, dus het indicabo eigenlijk, de kandidaat die stap naar, of berekening dan komen steeds bij opgave. Een opgave die een punto op je gewoon, die is lezen, doen een contesta, voor een opgave te consideren 4 punten, dan niet kako eigenlijk, maar in por menos 3 stappen, maar in quasi, bij zo'n opgave is. Let op riba signaalwoorden dan, voor exempel, palavras como bepaal, bereken, schat, laat zien, toon aan, bewijs, pratehaven, theolelingen dan, of benader. E palavra neta nabo indicação kaba, kiko batin kuhas. Een palavra meneer bepaal, eigenlijk het verwijs we, het mandao bij wak de een tekening, een tabel, of een schema, of een grafiek, ja? Een afstandsstelsel. Dus hou rekening com a palavra nisso, não tem indicado que tem pão que como tem quase para isso opgave aí. E dois pontos me daarbij riba é fout não com aluno sa assim durante examen. Because hobi bia no sa sin calculação conta se be contesta vai seguinte som. Ora boca be traz some como pone contesta. Vai back na e vraag, let's say de novo, wat ze in verdade, maar contestar lo que na apuntado. Ja? Dus of je daadwerkelijk de vraag hebt beantwoord. Tim biatin pone de mesmo vraag hebben te pone het is bijvoorbeeld een rond af riba decimaal of hele of miljoenen verstandig afronden. Toen is een aantal kosten ko bopor lubida. Dus ora bocaba bij waksi ba rond af correct tambe maniera e pergunta ta pediu. Tussenstappen dan toch importante. Schrijf voor tussenstappen op. Loop je aan met de experienciatie die bouw die toetsmes. Nog zo type in een berekening. Het is een berekenmachine, maar het is een background papel. Het tussenstappen, en ook is tussen de berekenmachine met separare papel. Het tussen antwoord in op elkaar verschillen, en met duidelijk poner riba papel, so durante de controle die bo examen, no mag die in discussie, no, het zaak niet accurament. Het moet er gewoon staan, ja? Dus formuleer duidelijk daarmee, dus formulier duidelijk, ik men die, amde met een nummer kufam, ziet de snelheid wat de beetje zaken, kom je formula snelheid is. Dan kom je op een berekening van 28 gedeeld 5,25 is ongeveer 5,3. En door minosaki kobo kemen. Dus schrijf op snelheid is puntje puntje en dan pon je zo eenheidsstras. 7 meter per seconde, kilometer per uur. Voor zorgen bij de duidelijk pone, kiko kemen, kiko wat de beste berekenen momenten. Tussenantwoorden dan, preferabel no rond 8 tussenantwoorden dan, die komt rond 8 die moet eindantwoord, dus het is die contesten maar nauwkeurig. Een tussenantwoord op rond 8 op papel, door die berekenmachine, een tussenantwoord is dat je onafgerond. Dat is die conta, hoe je onafgeronde antwoord die berekenmachine. En dan rond 8 die moet eindantwoord.
Ora ba ja een som, por ejemplo, zeg dat voornamelijk bij HAVO-VWO studenten dan. Bereken exact, de palabra exact, significa precies, significa no son de trapo afgeronde getal. Por ejemplo, een breuk of een wortel, dat je para de een breuk, je antwoord bij de een breuk. Voor zo lang op rondaf een breuk. Zo op rondaf een breuk, of vereenvoudig een breuk, zo no rondaf, zijn vereenvoudig, moet je vereenvoudig een breuk of een wortel zien. Ja, dus een wortel 3, dan krijg je een wortel 3. Voor een wortel 18, wordt er een 3 wortel 2. Een 2/12 wordt als je 1/6. Ja? Dus eigenlijk zijn een aantal min of meer fout dan ko. Is het op voornamelijk de toets dan, examen dan. Dus ze zijn een keer geef mee naar studenten.